Goedemorgen, welkom. Dank u wel. Kijk eens, we hebben een informatiemapje voor u. Kijk, en een glaasje cava. Wat wij doen, ik sta hier vanuit Casco Totaal. Casco Totaal is onderdeel van de Hoop Terneuzen. Wij maken prefab betonnen modules. En het is een 3D module, 360 op 69, 35 vierkante meter. En met die modules die kan je eigenlijk stapelen, schakelen op allerlei verschillende manieren. En daarmee kan je dus woningen maken. Ja, we hebben met het casco van Circle, dus van Casco Totaal, hebben wij een aantal woningtypes bedacht die we met dat betonnen casco kunnen realiseren. Dat kan zijn een tiny house van 36 vierkante meter, een gezinswoning, een klein appartement, studio, seniorenappartement. En we kunnen tot 4 hoog de modules opstapelen zonder constructief hele ingewikkelde dingen te moeten doen. Roots Zeeuws-Vlaanderen is eigenlijk een netwerkorganisatie voor en door jongeren. En wij zoeken eigenlijk de verbinding met young professionals en het werkveld. En wij doen dat op verschillende thema's, wonen, leven, werken. En daar organiseren wij events en zorgen wij dat partners de jongeren kunnen vinden. En de partners zijn bijvoorbeeld de makelaars, de bouwers. Iedereen die partner van Roots wil worden is van harte welkom. Als jij een warm hart aan Zeeuws-Vlaanderen toedraagt, dan zien we je graag bij Roots. En een warm hart voor de jongeren in Zeeuws-Vlaanderen. Zeker een warm hart voor de jongeren van Zeeuws-Vlaanderen. Want daar ligt de toekomst, denk ik. Ik ben Cynthia, ik ben hier namens Kennedy West Vastgoed. En wij zijn een verhuur- en vastgoedorganisatie die in de middenhuur gespecialiseerd is op het gebied van appartementen en woningen, voornamelijk in Zeeuws-Vlaanderen. Middenhuur, dat betekent wel vrije sector, maar niet al te duur, als ik het goed begrijp. Ja, dat heeft u goed begrepen. Dat klopt. In de categorie vanaf een 850 tot 1100. Ik doe heel wat anders. Ik ben Daan Groenewegen. Ik ben werkzaam voor Velsing Driekleur met vestigingen door heel Zeeland. Ik sta namens het kantoor Terneuzen hier op de woonbeurs. En wij doen onder andere hypotheken en schadeverzekeringen. Want dat is natuurlijk ook nodig. Wil je niet huren en wil je kopen, dan is meestal een hypotheek nodig. En dan wordt er gekeken naar inkomen. En met dat inkomen wordt bepaald hoeveel je maximaal kunt lenen. Ja, Daan Groenewegen. Frits, van Riksoort. Ik heb een vraag. U zei daar straks voor het publiek dat als je inkomen hebt, kopen een optie kan zijn. Zeker weten. Maar ik heb niet genoeg geld om in één keer een huis te betalen. Daar kunnen wij u bij helpen. Omdat ook als pensioen in zicht is of u bent al reeds met pensioen en nog steeds mogelijkheden zijn om een woning te kopen en een hypotheek af te sluiten. Ik ben Paul Zaaman, ik ben van Kind- en Biesbroekmakelaardij. Pim Bolleman, ik ben van de Huiskamerhypotheken. En dan is mijn vraag, waar hebben jongeren met woondromen behoefte aan wat betreft jullie informatie en jullie dienstverlening? Grote behoefte om iets te kunnen huren tegen een acceptabele prijs. Jongeren hebben op dit moment nog geen budget om echt te kunnen kopen. De koopprijzen zijn te hoog. En ook de woningen die nu te huur worden aangeboden zijn ook vaak te duur. Dus die zoeken echt in de sociale sector. En daar is op dit moment een tekort aan voor die doelgroep. Ik doe de hypotheek, dus met betrekking tot huurwoningen kan ik niet zoveel. Wat ik vandaag wel heb gemerkt is dat er gewoon begeleiding gezocht wordt. Waar moeten we beginnen? Waar kunnen we zoeken? Wat komt erbij kijken? Dat is eigenlijk een beetje hetgeen wat ik vandaag heb teruggezien. Ja, ik ben Johan Uiterhaag en ik ben van H4A. Dat staat voor Holding de 4 Ambachten. Dat zijn toch net als ik ingenieurs? Dat zijn inderdaad ingenieurs. Wij zijn een bouwbedrijf, een allround bouwbedrijf. Dus wij doen van alles in de civiele techniek en in de bouwkunde. Ik ben Sorab Sangar, werkzaam op de afdeling verhuur en informatie als woonconsulent. Ik wil liever kopen, maar ik heb nog geen spaargeld. Wat moet ik doen? Dan kan het voor u interessant zijn om eerst te gaan huren, zodat u zich op het gemakje kan oriënteren op de koopmarkt. En genoeg tijd heeft om te sparen, zodat u uiteindelijk een woning kunt kopen. En wat heeft Woongoed te bieden wat betreft de verhuur aan jongeren en anderen? Wij hebben genoeg aanbod voor jongeren in verschillende kernen in de omgeving. Onder andere in Terneuzen, Axel en Oostburg. Dus genoeg aanbod van kwalitatief goed betaalbare woningen voor de doelgroep als het gaat om jongeren.